Golf Whisky Kilo. Papa Delta 2 Whisky Sierra. Papa Delta 2 Whisky Sierra. Oké, de Papa Delta. Papa Delta only, go ahead. Oké Henk, goedenavond of goedemorgen voor jou. Dit is Papa Delta 2 Whisky Sierra. Papa Delta 2 Whisky Sierra. En je bent hier 5-9 plus 30 op dit moment Henk. 5-9 plus 30, QSL? Ja, oké, Wijnand. Bedankt voor de 5-9 plus 30. 5 en 7 tot 8 hier in One Mile Beach vanmorgen. Uitstekend signaal daar het Almelo geven. Ja, Roger Henk. Nou, leuk om je weer te spreken voor dit jaar in ieder geval de eerste keer. En ja, vorig jaar hebben we helemaal geen QSO gehad, dacht ik, hè. Ja, goed, soms gaat het goed en soms gaat het niet, hè. Maar je bent erg hard hier in Europa. Ik zal je even in het cluster zetten. En ik wens je veel succes met de pilot van Europa, vanuit Europa, Henk. Bedankt voor het korte QSO en tot de volgende keer maar weer. Victor Kilo 2, Golf Whisky Kilo, Papa Delta 2 Whisky Sierra. Ja, oké, prima Wijnand. Nou, een hele prettige avond nog. Bedankt voor het mooie rapport. En inderdaad, ik hoop je binnenkort weer een keer te spreken. Misschien ook op 10 meter, wie weet. VD2 WS, VK2 GWK. Bye bye. Ja, bye bye Henk. Ik zet straks even een kort videootje of morgen even een kort videootje van dit QSO op YouTube. Groetjes, bye bye. Oké, Foxtrot Juliet again.